Leuk jullie kijken naar een nieuwe video van Woedroep. In deze video ga ik een bijzondere aankondiging doen. Ik kom met iets nieuws vanuit mijn naam. Ik ga jullie wat meer meenemen in video's over mezelf, over mijn leven. Iets minder afleveringen van Kapotsterk met. Omdat ik gewoon straks wat minder snel lang van huis kan. Omdat die kleine er natuurlijk aan begint te komen. Esmee staat op springen. Dus ik moet de telefoon ook steeds op aanzetten. Om ervoor te zorgen dat ik bereikbaar ben. Want het kan zo ieder moment gebeuren. Dus dat is spannend. Maar goed, we zitten natuurlijk nog in een hele spannende periode. Eind november heb ik weer mijn controle embryo scans. En het begint er nu toch wel weer snel aan te komen. Het is dan alweer een half jaar geleden ten opzichte van mijn laatste scans. Waarin de neurochirurg aangaf van je hebt aanleg voor tumoren. Ja, aanleg voor tumoren. Ik heb liever ergens anders aanleg voor of een talent voor. Ja, het is helaas niet anders. Laten we eerst maar eventjes hopen dat de controle MRI scans van november positief geluid laten klinken. Daar hoop ik wel heel erg op natuurlijk. Het geeft weer wat meer rust. Ik moet je eerlijk zeggen, in die periode van dat ik net die uitslag had gehad van die controle scans 4 maanden geleden. Toen zat ik er natuurlijk wel doorheen en had ik eigenlijk niet zoveel zin om dingen te ondernemen. En het heeft me 1 ding doen inzien. Dat het hebben van een aanleg voor tumoren, zoals de neurochirurg dat zegt, dat hoeft me er niet van te weerhouden om stil te blijven staan. Om jezelf op pauze te zetten. Ik heb ervoor gekozen dat ik mijn verhaal zoveel mogelijk wil delen. En de handvatten aan mensen mee wil geven die ook te maken hebben gehad met wat voor tegenslag dan ook. Ik heb natuurlijk ook een boek geschreven, Kapot Sterk. Eindig ik het boek ook onder andere mee. Iedere controle is een moment dat ik benader als een wedstrijd. Op iedere controle bereid ik me voor. Door elke dag ook de controle over mijn lijf te behouden. Door voortdurend te werken aan mijn verbetering en versterking. Zo train, denk en leef ik. Is het obsessief? Nee. Een tijdje geleden heb ik vertrouwen in mijn lijf verloren. Ik heb het teruggewonnen door zo te denken. Ongetwijfeld komen er nog veel meer uitdagingen op mijn pad. Wat de uitdaging ook is, ik ben er klaar voor. En we hebben weer dus een nieuwe uitdaging. Ik ga jullie daarin meenemen. Want er gaat namelijk een tweede boek aankomen. Die zal anders zijn dan mijn boek Kapot Sterk. Dit is een beetje geschreven in de trant van een autobiografie. Nu neem ik de mensen mee in een reis zeg maar, door mijn hoofd van hoe ik omga met tegenslagen uit een negatieve situatie, zoveel mogelijk positiviteit. En hoe mij dat gewoon sterker maakt, fysiek en mentaal. Ik ben er nu 2 weken geleden mee begonnen. Dus daar ben ik druk mee bezig. En ik ben natuurlijk ook druk bezig met de Kapot Sterk community. Dat proces is ook nog helemaal in ontwikkeling. Hetzelfde als dit boek. Dus er gaan heel veel mooie dingen aankomen. En dat geeft mij echt extreem veel energie en motivatie ook. Ik ga even lekker mijn kopje koffie nog opdrinken. En dan duiken we straks die gym in. En dan gaan we de beentjes trainen. We zijn in de plaatselijke groeischuur. Het grappige is, ik krijg echt bij foto's die ik post in korte broek wel eens de opmerking, train nou eens je benen. Ja, jongens, kijk maar even hier. Ik heb nou helemaal niet zulke grote onderbenen. En dat heeft natuurlijk een oorzaak gehad ook van het ding waarvoor ik was geopereerd. Maar ook niet echt die genetische aanleg om hele grote beenspieren te hebben. Helaas, maar wat doe je eraan? We gaan zo meteen beginnen met squats. We gaan even kijken of ik een PR kan neerzetten op deze druilerige grijze zondag. Om hem toch wat vrolijker te maken. Let's go. We beginnen even met een warming-upje. 5 minuten op de airbike. Wake up every morning with drive. Been on the grind. No, I had to... Kijk, daar heb je boom. De airbike. Ja, maar hij moet ook krachttraining doen, hè? Beetje vodka. Maurice, de auto lag vroeger vol met plastic freeway flessen. Altijd kolenflessen bij de hand, dus kon ik de dag niet doorkomen. Zo, mijn doel is altijd met deze om 2 mijl, maar sowieso binnen 5 minuten kunnen volbrengen. Het gaat eigenlijk steeds sneller. Mag je de pot al opmaken? Ik heb al gehad, joh. Nee, ik heb nooit genoeg. De laatste 2 scheppen uit deze pot. Nog één. Er zit allemaal brokken in, man. Hey, maar dit is hagelslag, of niet? Je hebt de hagelslag van gemaakt. 5 minuten airbike. 5 minuten? Ja, ik stap af na 20 seconden al. Let's go. Ik zeg nu wel dat ik een PR ga doen. En dat hoop ik ook te gaan doen. Alleen moet natuurlijk niet ten koste gaan van de techniek. Hè? Net 60 kilo achterhalingen gedaan. Nu 80 kilo ga ik 5 herhalingen doen. En dan steeds een beetje opbouwen. Veelal op gevoel van hoe mijn lijf voelt. From the streets had to make it out. Only knew a vacant house. No heat, cold winters.
Een andere tip, het is ook wel handig om je rust tussen de sets, vooral als je zwaar wil gaan liften, een beetje bijhoudt. Ik ben ook zo erg van het rust houden tussen setjes. Alleen als je je maximale gewicht een beetje wil uittesten, is het wel handig om daar rekening mee te houden. Ik ben nu eens vergeten, dus ik moet het nu op gevoel doen. Maar door die scoops ben ik helemaal hyped. Ik ben ook zo iemand die wanneer hij zijn eitjes kookt en dat die voor 6 minuten in het pannetje moeten zitten, dan haal ik het vaak al 10 seconden van tevoren eruit omdat ik gewoon niet kan wachten. Hetzelfde geldt met magnetron of met de oven. Ik kan gewoon niet wachten tot de klok daadwerkelijk voorbij is, want ik heb dan gewoon te veel trek. Oké, nummer 10. 1 keer. Nog 10 seconden? Nee. Ja, wat hanteer jij altijd voor rust dan tussen je kracht zet, zeg maar? Nou, ik hou gewoon bij van als ik me weer ready voel, ja, toch, hè? Ja. Dan ga ik weer aan de slag. Maar dat kan dus na 1,5 minuut zijn of 3, dan doe ik een beetje op gevoel. Maar als ik echt voor max ga, dan kijk ik wel even op de klok, nou ook wel even een paar minuten rust. Je moet wel echt zeker weten dat je dan ready bent. Maar ja, soms hou ik wel korte rust, dan ga ik lekker pompen. Ja. Pers. Maak dan maar. Klop! Kijk, oh, dit was cardio voor jou. Ja, maar dit was echt niks gewoon. Nee, dat was niet zoveel. Ik denk dat het zwaarder moet, hoor. 125, dan is het weer eventjes goed. Hè? 1225? Ja. 2,5. Laatste setje. Ik heb me hierop ingesteld. Ik heb me hierop ingesteld, dus we kunnen niet afwijken van het protocol. Boetroe gaat voor die PR. Ja, ja, 130. Ja, ja. Kom! Hey! Hup! Hup! Het is cardio wat de klok slaat hier. Cardiootje. Het is niet te geloven, zo licht voor jou. Warm up je een beetje, hè? Grew up a winner. I never lose, only learn a lesson. I'm a mutant master splinter, past the finish. Now my goal infinity, victorious. Mine in the future, my crew on DeLoreans. Any person who wants war throwing the gloves, you ready to spar? I've been a rose in the thorns, holding the keys. Time to succeed, now the haters on their knees. Really be on top, really be on top. I'm on top, see me, I'm on top. We on top, whole crew on top. I can't stop. I'm on top, see me, I'm on top. Nigga, I'm on top. I'm on top, whole crew on top. Really, I'm on top. I never stop. Ja, gaan we nu weer naar het normale leven. Naar thuis. Naar het gezin. Ja. Succes, ga maar aan normale leven. Dat is het mooie aan een gym, dat je hier naar het toilet kan. Je kan douchen, je kan eten, je kan drinken. Je kan hier de hele dag zijn. Ja. Maar moet toch ga jij maar snel naar huis. Dan, Maar wanneer je de deur hier uitstapt, dan ben je weer... Dan begint het ellende. Film hem ook even, hij doet zo net. Hij is ook de lul als hij vandaag thuis komt. We gaan de vaatwasser weer uitruimen. De was ophangen. Dat was hem dan weer voor vandaag. De big announcement van mijn nieuwe boek wat er dus aan gaat komen. En een leg day. Jongens, voor degene die eraan twijfelde, ik train echt wel die benen, hoor. Never judge a book by its cover. Je weet niet hoe hard iemand er wel niet voor werkt om bepaalde resultaten te kunnen halen. Dus wees voorzichtig met de dingen die je zegt. Gelukkig.